Oké. Ja, we gaan een custom map in Golfit doen. We hebben laatst Golf with Friends gedaan. Nu gaan we Golfit doen. En dit is een rage map, hè Bas? Yay, ja, Dus ongeveer. we gaan proberen te ragen. We gaan ons best doen om te ragen. Patsky heeft nog nooit Golfit gedaan. Nee, Wat moet ik doen? Oké, Klikken, naar voren trekken. dus mikken, klikken en naar achter halen en naar voren duwen. oh ja, ik ben even wennen. Oh. Ik ben net niet gewend van de vorige game. Oh, shit. Zit je er al serieus in? Nee. Misschien. Oh my god, ik haat het. En Wat is Zit dit er voor ook in. dynamic? Als je volgens mij verkeerd hebt geklikt de eerste keer, kun je met de rechtermuisknop het... ja, of dat. Gaat in beweging. Stel je voor als je met trackpad zit. ja, dat is helemaal erg dan. Oh, rip. Hola, shit. Alright, bye bye. Ik heb het nog altijd niet hoor. Fuck you. Dan kunnen we ook springen, wat moeten we dan doen? Ah, fuck. Springen staat uit. Hoe raak ik dat in? Ah, zo. Ja, dat zou ik niks. Was Dus is- finished after 6 strokes, weet u dat? Ja. Maar deze map heet dus nou Rage and Reward. Zit jij erin, Patsky? Oh nee. Nee, hij is achter je. No. Oké, maar wacht, ik heb de dynamiek. Ik moet de dynamiek. Je ne sais quoi. Ah. Wat een kutmuziek ook, man. Je hebt die net niet voor niks uitgezet. Oh nee. Volgens mij is het voor ons Reach aanhoren en voor hem is het echt Reach. Ja. Kom, bijna. Ben ik blij dat ik de stroke limit verhoogd heb. Oh Nou? my god. Weet ik niet meer. Oh, deze is echt Rage. Oh. Ik kom met je mee. ja, gezellig. Volgens mij heb ik de vorige keer op... hoe heet het? Oeh, ik ben close. Ah, kut banaan. Sorry. Kut banaan. Blijf staan. Oh, kijk waar ik zit. BAM! Oh nee, ik heb een bobbel van Steven. Bam! Hada! Sorry, Hada. Ja. Hada! Oh ja, oh. Oeh. I am disappointed. I am disappointed. Echt gewoon met z'n drieën. Oeh. Die had je wel mooi ontweken. Uiterste concentratie. Ja. 1 meter. Yay. Je hebt nog 45 seconden, voor de rest geen stress. Dit is zo moeilijk. Ik wil niet bewegen. Nee, ik wil zitten. Ja. Wat was de titel van deze course ook alweer, Bas? Rage and Reward. Dus wij krijgen de reward nu, hè? Iemand rage en krijgen wij de reward. Ja. Hij is ondertussen allergisch voor deze map. Hij is het opgegeven. Jezus Christus. Kom. Oh, Ah, yes. Time. This is easy peasy. oh, oh.
Timing, kijk, bam. Oeh. Oh, dat scheelt echt bij niks. Hoe kan het dat ik soms zo hard stoot en soms niet? Dan moet je jezelf zeggen, inderdaad. Hey! Moet je dan eventjes bij jezelf navragen hoe dat komt? Dan kan ik je geen antwoord geven. Dat doe je helemaal zelf. Nee. Hoe kun je cancelen? Wat is je al iets geklikt hebt? Volgens mij rechtermuisknop, dacht ik. Doe eens. Alright. Doe eens op F. Helemaal, Dan spring je. helemaal zijn. Dus- Helemaal zijn, ja! En nu F, nu F. Nee! Geweldig. Zo. Ik hoor dat die oortjes vliegen. Oh, geweldig. Ja. Concentratie op en dicht. Oh. Kijk, bijna in. Wat is dit? En was hij nu oude strokes, hè? Oh, geweldig. Maar alleen... Ik denk dat het in mijn muis. Oh, geweldig dit. Yes, zo. Maar, allee. Buongiorno. Oké, dank je. Blijf. Je moet proberen in het midden... Oh, scheelt niks. In het midden van deze Ja. flauwe bochten zitten goals. Maar Oh, ik fuck. snap het niet, want ik stoot echt wel hard. Ik zit net met mijn muis op mijn scherm. Je moet je kunt in je settings de intensity aanpassen. Kijk. Oh ja. Of je moet de DPI van je muis omhoog zetten en dan moet je in de settings zijn. Oh, Kijk, ik ben er wel hoor, bam. Kijk, ah. Oh, what the fuck was dat? Yeah boy! Deze is ook easy, is easy. Nee, niks easy. Die is kut. Kijk, perfect in het midden. Oeh, maar ik is nog wel een. What the fuck moeten we hier doen? De hole echt in het midden, die moet je hebben. Blijf. Bij die andere ga je af. Blijf. Nee. Maar dat scheelt, je spawnt je laatste plek. Ja, ik ben wat terug bij mijn oude plek. Go. Ah, ik ben hier zo aan het van genieten nu. Dat geloof ik. Nee, niet hier. I got the magic in me. Hola. Wow, perfect gemixt. Kom Nu op. goed timen. Ja. Woehoe, new building. Haha. Wat Wat? is de truc hier? Oh. Alleen wat harder. Nee, je moet hier hiernaast. Doei. Alles. Oh, dat was te hard, kut. Vallen. Ah ja. Wacht. Wacht. Oh, zo. Oh. Shit. Nee, ik ga er overheen. Zo, ik zie hem vliegen. En bam. Ha! 10.
Oké, dat moet ik dus iets beter doen. Nee! Ik zag het gebeuren. Nee! Oh, je bent nog helemaal terug. Oh, oh, oh. Oh, you son of a bitch! You son of a bitch. Ik denk dat ik je oude stroke ben. Hoeveel heb je? 13. Ja, die Dat ga weet ik al niet hebben. meer. Hoeveel heb je hem verhoogd? Weet ik al niet meer, komen ze meteen achter. Ik denk 16. Oh, Oeh. maar volgens mij sta je er wel. Oh, nog net niet bovenaan hè. Wie? Ik? Ja, nee! Oeh. Hoe deed je nog een keer resetten? F. Even hè, ik wil zeggen. En ik druk er vol op R. Ik was wel twijfelen. 16 strokes. Is het hier op goed bouwen? Ja, ik ga het wel doen. Oei, oh nee, niet doen. Is het niet die... Ik ga het weg. Ja, ik zit erin. Woep, woep. 2. 3, sorry. Ah, scheisse! Dat was een Duitser. Is ook goed. En nu? En nu? Oh. Het beste is dat je boven erin rolt in het midden. Ik ben uit de... Kut! Ik ga Ruud... Ja! Wat hè? Oké, bij? Ja, dat is hem. Oh, Oh, daar is ook een of wat? ja, maar de... Dus Chris, als je nu keihard naar achter doet, Nee, heel rustig. Je moet erop landen bovenop het plateau. dan is daar een ding wat hem tegenhoudt. Ja, Nee. daar moet je iets harder op. Oh! Nee! Nee. Tja. Je kunt ook, want jij zit in principe best goed. Die rechter, dat half rondje zeg wat rechtop staat. Rechts. Als je goed timed met, met die balk wat heen en weer gaat, dan zou je hem best hard gewoon erin kunnen schieten en dan heb je hem. Gewoon erin jassen. Snap je? Ja, maar die dat iets ligt tegen dat ding op, hè. Nee, maar als je in dat randje mikt. Ik denk dat je het wel gaat. En even niet trollen. Bij ons op het scherm ziet het er goed uit. Ja. Nee, niet in het midden. Rechts. Er zijn er nog 2 die omhoog Wijzen. staan. Links en rechts. Ah, die moet ik raken. Ja. Ja. Dan is het ook al goed. Of Oh. de tijd is op. Oh, fuck. Doei, krut. Jij ook? Ja, ik had jou eraf gebouwd. Hallo, ik zou graag... Ik wil graag die freaking net speciaal. Nee! Het is 8. Ik snap het niet, jongen. Echt, hoe kan ik dat nu niet af? Hoe kan je dat niet controleren? Ik ben een beetje bang voor jullie. Kloot. Ik zit al op 13. Oh ja, oeps, we hebben geen reset penalties. Oeps, hier ben ik oude strokes. Shit! Dude, waarom blijft de game niet voor? Godverdomme. Wat ben je aan het doen, Bas? Ik hou vast. Je wil alleen maar stuiteren. Ja. Ah. Ik ben out of strokes, zo meteen. Ik zie een padje ook alleen maar buiten. Alleen maar stuiteren, ja. Ik ben een bouncer. Ah. Ik zit al op 22 Wat? strokes, 23. Dankjewel. Alsjeblieft hè. Ik ben Red of Souls. Ik ben eruit. Ik Uit. had geen strokes. Dude, het lukt gewoon niet. Jawel, je kunt dat. Je hebt nog 17 strokes te gaan. Nee, maar Nou, ik 5 bedoel, seconden. Ik ga de hele tijd uit mijn game. Oh, dat is kut. Heb je hem niet fullscreen staan?
Ja, dat gaat dus niet, ik snap het niet. Dus dat... Ja, jullie zijn gewoon genaaid. Hoezo? Hier is iets wat activeert. Dat die berg beweegt. Eagle. Ik heb hem ook een birdie. Volgens mij gaat dat ding gewoon maar 1 keer omhoog of zo. Nee, volgens mij als je die berg raakt, gaat hij. Dat kleine bergje. Dus als je er overheen wrijft, dan wordt die groter. No comment. Jongen! Hallo jongen. Damn it! Red. Oeh, Bast, die had je hem. Ja, dat was Nicky de berg daarachter. Dat, Petske, doe eens rustig. Ja, nu rijd je door gewoon. Heel rustig. Ja. Mooi. Mooi caliente. Oh. Nee, het is 8. Ha, kut, blijft daar liggen. Oh, hier. Horen. Het is 8. Het is 8. Het is 8. Nee. Shit. Dat is hem. Dit is hem. Dit is hem. Nee, ik stuit ernaast. Dank je. Oh. Ik ga de officiële manier. Ik heb te veel Dat is minpunten. hem, dat is hem. Dit is Voor die kleur gaat. Je gaat wel even. Ik zit erin. Ik zit erin. Ik ook. Hij was heel netjes naar die doen gaan. Stoor ik hem daar vanaf. En Ruud zat er bovenaan, hè? Lucky bastard. Lucky. Lucky. Ja. Ik had Ja. death Het penalties. is gewoon skills, joh. Het is gewoon skills. Yo. Hoe kom je nou weer hier? Je was toch net daaronder? Oh, je hebt hem. Je hebt hem. Niet. Wat? Hoezo dat niet? Hij kwam net op het randje en die stuitte eruit. Shit, hè. Je hebt nog 10 seconden. Verder geen druk. Oh. Ik heb met je te doen, man. Ik heb echt met je te doen. Wat een kutgedoe. Ik heb het super hoog gezet, als nu dit niet werkt. Wat een kut map. Jongen! Nee. Blijf staan. Nee. Hoer. Ik doe 3 keer hetzelfde. Bijna. Je stootte mij daar van achter. Dat is met mij. Ik, te hard. Dit is echt zo'n one shot, one opportunity. Is mom spaghetti. Calm down, Eminem, calm down. Ik weet, hoeveel zitten jullie al? 9. Ik zit op 12. Oh! $13. Dit is hem. Dit is hem. Dit is ik heb hem. Ik heb hem. Woep woep. Hij moet eigenlijk volgens mij nog even op die tweede landen. Je zou in theorie in 1 keer kunnen doen, maar het veiligste is om die tweede te gaan. Ja, maar daar tief ik telkens te hard. Oké, en rustig. Goed zo. En... Klootzak. Dude, kom op, ijzer. Rank up. Je hebt nog 15 seconden, no pressure.
Hebben jullie hem allebei erin? Nee. Oké. Oké, wacht. Deze moet lukken. Deze moet lukken. Kom op. En... Ja. Kut. Oeh, ja, het scheelt zo weinig, hè, Ruud. Skills, bitch! Skills, bitch! Nee, ik ben te zacht. Ik ben te zacht. Fucking hole in one. Ik ben weer te zacht. Ik ben te voorzichtig. Jongen! Bam! Daar. Daar hebben we hem ook. Oh. Nou, Ruudje staat weer bovenaan. Chapeau. Yay. Maar we moeten er 4. Ja. Als je die... Huh? Oh. Als die iets harder was... De timing was perfect. Als die iets harder was hij goed. Nee. Iets Dat harder. is perfect. Dat is perfect. Harder. Nee, niet zachter. Harder. Nee, je moet harder. Nee. Als die eerste terugkomt, dan moet je schieten. Volgens mij vliegt zijn nieuwe scherm dadelijk door België. Door België. Het valt niet dat je zo slecht in bent. Dat is... Wat? Wat? Oh. Ja. Oké, nu heb je hem erin. Kan toch niet anders. Oké. Ik wou net zeggen, met 1 seconde over. Maak het wel spannend, hè? Oeh. Wie heb ik geholpen? Nope, ik ben echt in the middle of nowhere. Waar moet ik heen nu? Je moet naar mij toe. Hoe dan? Dat ligt hoger. Ja, je moet daar gewoon een aanloopje nemen. Je zit in Oké, dat is al. Fuck. Nee, wat? Fuck. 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 Waar het? Ik heb geen controle. Waar het? Nee! Waar het zo? Te hard. Kut. Ik snap het niet. Ik snap Goed zo. Nee, ik erin. Ik ook. Oh, een eentje minder. het. Ik snap het niet. Iets harder. Goed Ja. zo. En dan gewoon En de ik hele kan weg hier omheen volgen. werken. Ongeveer, ja. Pas op, die laatste, dat heuveltje is verraderlijk. Je moet minder hard aankomen dan je gewend bent. Maar dat klinkt ook zo leuk. Minder hard stoten. Ja, dat. Ja, afschuwelijk spel. Zo. Je kunt het nog inleveren bij Steam opnieuw, hè? Jezus. Ja, dat is hem. We houden de moed erin, ik kan nog winnen. Nee. Oh! Skills, jong. Nicely done. Kijk waar ik lig. Oh, dat lukt niet. Kent je dan soms even in zo'n moment dat je begrijpt hoe dat het in elkaar steekt? Ja, Ja, maar... Niet. maar zo zie ik er nu meteen voor me zo'n van de grown-ups als ze aan de pokertafel zitten. Nooit gezien. Nee, ik ken die meme niet. Ik ben te oud voor me. Ik zit erin! Clean. Ik ga het safe spelen.
lekker safe. Ah, ik mis hem net. No. Jongens, ik houd mee uit, ik ben er klaar mee. Ik hou hem mee uit. Ik zeg, ik ben er klaar mee. Kom op. Ja, dat heb je toch. Ja. Moest je er bijna mee uitgehouden. Oh. Oh. Dit is lijpe shit. Wacht, kom. Ik snap niet wat dat bedoelt. Wie heb ik daar geholpen? Niks geholpen van de baan of vertiefd. Goed zo. Moet je op het netje? Ja, Ja, je moet op een netje. dat red je maar netje. Ah, dat kut houtblok. Ja. Ik heb het. Oh, Je moet echt nice. super rustig, maar keihard. Nee, ik ook. Super rustig, maar keihard. Dank Ja. wel voor de instructies. Let's race. Go. Oké. Ik ben er eraf gevlogen. 5, 4, 3, 2, 1. Let's race. Wee. Ik ben links. Dat is wel cool. Wee. Ik ben nog steeds onderweg. Wow, dit is vet hè. Ah Ik ben- nee, ik zit vast. Oké, nee, oké. Ik ben er. 1. Ik ben 2. Ik hoop dat ik aankom. Go, go, go. Ik zit erin. Kut! Zakkaas! Good luck. Ja, wacht, blijf even staan, Patski. Of jij moet hem nu erin weten te jumpen. Kut! Oké, ja. Yes! Die vorm is een beetje apart trouwens, vind ik. Nee. Ik zeg niet waar het op lijkt, maar het lijkt erop. Zucht. Iets harder, nog iets harder, iets meer naar links, Ruud. Je moet gewoon de muur gebruiken. Oké. Dit is de laatste. Ja. Oh, oh. En dat was hem. Yay! Yay, I win. Ah, het Ik heb scheelt een echt maar nieuwe 4. head unlocked. Ja, het scheelt wel 4. 308. Nou. Een volledige bed hier heb je vrijgespeeld. Oh, kut, ja. 358 slagen. Hoe vond je het? Leaderboard Classic. 18 slagen. Hoe vond je het spel, Patsy? Zeg het eens. Ja, ik vond het wel leuk. Ja, Ja, toch? ik vond het. Ja, ik denk dat er een bepaalde learning curve is die ik nog Ja. moet overwinnen. En dit zijn trouwens ook de rage maps, hè? Ja. Je hebt ook normaal. Normale maps. De controle is gewoon raar. Ja. Ja,